Hoi, wij zijn Janneke en Leonie en de hele maand oktober staat hier in Valkenburg in het teken van de Bokkenweken. Dan is er van alles te beleven op het gebied van historie, cultuur en culinair. Yes, en speciaal daarvoor gaan wij vandaag op pad met een echte bokkenrijder. Nou, hier zou die ergens moeten zijn, die bokkenrijder, maar Ja, het is echt een beetje een rare plek hier. Hoi! Hallo? Wat is dit? Fucking hell! Nou, we lopen met de bokkenrijder hier door het centrum. Wie ben je eigenlijk? Dat ga ik jou niet zeggen, maar dan ga je mij verraden. Bokkenrijden is altijd. Oké, nou, wat gaat er gebeuren in de Bokkenweken dan, meneer de bokkenrijder? In de Bokkenweken dan gaan we zoveel mogelijk dingen met bokken doen. En alles wat met bokken te maken heeft, in de breedste zin van het woord. Zowel het diertje als de bokkenrijders. Maar het belangrijkste, hier begint het. Hier, deze plek. Hier komen de dorpskernen bij elkaar. Hier gaat het plaatsvinden. Hier wordt het allemaal gedaan. Tijdens de grote opening op 1 oktober gaan de 7 dorpskernen van Valkenburg hier tegen elkaar strijden voor de grote geldprijs van €1000. Wat is dit dan voor gebouw? Dit gebouw is het meest gevaarlijke gebouw waar je niet terecht wilt komen. Hier wordt recht gesproken. Als je hier terecht komt. Kun je iets vertellen over de geschiedenis van het bokkenrijden? Bokkenrijders. Bokkenrijders zijn eigenlijk bandieten die rond 1735, 1794 leefden. Armrijk, dat waren de meeste armste, zeggen ze. Maar er was zelfs een chirurgijn die een bokkenrijder was. Oké. Dus er zijn verschillende bevolkingsgroepen. Ah. Yes. Arm en rijk. Groot verschil. De kerk is heel rijk. Heel veel waardevolle spullen. Het zou handig zijn als een beetje van die rijkdom verdeeld wordt onder de wat arme mensen. En daar kunnen wij voor zorgen in de Bokkenweken. Nou, we zitten hier al aan een bokbiertje. Tijdens de Bokkenweken kun je ook een bierpaspoort krijgen. Weet je daar iets meer van? Iedere kroeg een verschillend bokbiertje helemaal lang proeven. Yes! Tijdens de Bokkenweken is het hier één groot Burgondisch feest. Je kunt hier lekker eten, drinken, feesten en er zijn activiteiten voor iedereen. Ja, en hier bij de Geulpoort is op 30 oktober de grote afsluiting waarbij een echte ophanging gaat plaatsvinden. Hey. Wil je nou meer weten over de Bokkenweken van 1 tot en met 31 oktober? Kijk dan op vvvzuidlimburg.nl/blogs.